Welkom terug. In dit filmpje zal ik de Blissim Beauty Box unboxen. Dit is een Franse Birchbox Back to Beauty. Het is net zoals Back to School. Wij hebben in plaats van een box eigenlijk een tasje gekregen. Gaan we kijken wat er binnen zit. Zoals altijd krijgen we een boekje en daar kun je lezen alles over de producten die in het tasje zitten. Blissim komt uit Frankrijk, maar je kan ook een lid worden van deze box hier in Nederland. Dat kost alleen maar €14 en dan krijg je misschien deze box 2 weken later dan in Frankrijk. Maar dat is geen probleem, toch? Het eerste product krijgen we een lippenstift van MAC. Die kunnen we krijgen in 3 kleuren. Van lichte roze tot passie rood kleur. Maar ik heb eigenlijk midden gekregen. En die is een heel subtiele huidkleur. Die zal ik als een cadeau geven. Maar ik zelf vind deze lippenstift heel leuk. Dit is een klassieke product van MAC. En dit is altijd populair. Dit is niet iets dat in boxen zit alleen omdat het is niet populair of zo. Deze lippenstift is met maat en ook cremig effect voor je lippen. Daarnaast hebben we ook een giftcard van MAC gekregen en dat is voor €15. Maar wel met de voorwaarde dat jij gaat voor €40 op de website wat kopen. Dat is een typische reclame, dus die hoeft je niet te gebruiken en die reken ik ook niet als een apart product in de box. Het volgende product is voor je haar. Dat is van Kerastase een haarmaskertje. Bijna alle maskertjes in deze wereld zijn om je haar glanzend te maken. Maar dit is ook speciaal om je haar langer te maken. Wat bedoel ik? De stof die in zit, die gaat je haar intrekken en dan die is heel stimulerend voor de groei van je haar. Deze maskertje moet je wel uitspoelen. Die doe je op de schone haar en dan 5 minuten wachten, uitspoelen en als een effect glanzen en lang haar. Deze maand hebben we ook wat speciaals van Blissim gekregen en dat is een tasje. Heel gebruikelijk tasje, maar dit is ook niet heel goedkoop. Die is €15. Dit is heel handig als je je boodschappen gaat doen of ga shoppen. Dit is ook heel klein in je tas. Dat neemt geen plek in je tas in, maar wij weten dat het heel groot is, dus heel handig weer. Het volgende product krijgen we een handcrème van Voila en dat is met hydraterend effect met shea butter en wat sinaasappel. Ik hoop wel dat die lekker ruikt. Ik krijg een prettige gevoel op mijn handen. Die ruikt heel typisch voor de handcrème. Een beetje met gras. Ik denk dat er gras van sinaasappel of limoengras. Lekker. Het volgende product is van Algology en dat is een ooggel. Dit is wel een full-size product en die breng je onder je ogen elke ochtend en avond. In het boekje is gezegd dat het is een nieuwe ontdekte heel goede merk en die moet je wel zeker een kans geven. Algology zal ik een kans geven. Het volgende product krijgen we een sampletje van My Clarins. Het is een Reboost dagcrème voor jonge huid. Dit is met hydraterend effect en zoals alle My Clarins producten, die kost wel duur. Als een extra krijg ik ook een parfum sampletje van Charlotte Tilbury. Dit is een extra, die zit niet in het boekje, dus ik denk dat ze hebben dat op top van alles gedaan als een cadeautje. En die is met geur van Rose Blanche en Gardenia. Die is een heel klein sampletje. Die ruikt fantastisch en een heel lekkere geur. Wat kan ik zeggen? Het is een heel leuke Blissim box. Wij krijgen waarde van de producten van €100 en dat is echt veel. Vooral als je vergelijkt met vorige Blissim boxen. Ik dacht dat eigenlijk de goedkoopste box is. Maar nu krijgen we wel heel veel producten en ook dure producten. Ik ben heel blij. En ik zie je volgende keer. En ik wens je een mooie dag en een mooie avond. Doei!